Wat is het nou voor moeite om als je plastic zakjes hebt of als je een troepjes hebt, steek het even in je zak, gooi het thuis in de prullenbak. Moeite van niks, iedereen blij. Op verschillende locaties watersneun rommel oproemen in het teken van de nationale opskiendij. Ook in Boetenpast holpen zo'n 20 mensen mee om de omjouwing weer netjes te krijgen. We hebben een mooie schepping gekregen, de natuur is mooi gemaakt. We hebben een opdracht om dat schoon te houden. En er ligt ook heel veel troep, dus laten we de handen uit de mouwen steken en het gewoon opruimen. De vrijwilligers binnen ook enthousiast door deze dag. Ik denk dat het mooi is om zulke acties te doen. Ik bedoel, dit is een klein ochtendje op je zaterdag. Het is ook wel lekker om even uit te slapen. Maar ja, wat is de moeite dan? Even een uurtje, 2 uurtjes opruimen. En je doet er iets goeds mee. Wat voor reacties krijgen jullie meestal van de mensen als die zien waar jullie mee bezig zijn, zeg maar? Nou, ik denk van mijn leeftijdsgenoten dat ze eerlijk gezegd ook wel een beetje moeten lachen als ze mij zo'n hesje zien rondlopen. Maar ik denk tegelijk, iedereen vindt natuurlijk wel goed wat je doet. Als je afval aan het opruimen bent, het dorp netjes houdt, dat dat alleen maar een positief effect heeft. Vooral op plakken om Squalen en het station heen wordt er een soort afval voeren. Doch is er wel een verandering te zien in het soort afval dat vaak voeren wordt. Vroeger waren dat flesjes en blikjes. Je ziet nu daar statiegeld op is dat wel veranderd is. Het zijn nu veel plastic zakjes, dat vooral, plastic zakjes, plastic. Nevens Arjan had zijn dij wel effect. Meesten binnen bewuster met afval dwaande. Er zijn ook wel mensen die nu vandaag meedoen, die hebben mee in hun loopje, zeg maar. Dus als ze een rondje lopen door het dorp, hebben ze ook een vuilniszak mee en dan prikken ze af en toe wat. Ik merk zelf altijd wel, als je de volgende dag weer door het dorp loopt, dat je denkt, eigenlijk zou ik het vaker moeten doen. Ik hoop dat het mensen aanspoort om een keer ook wat op te ruimen.